Bom, we gaan de eliminatório na Europa também a continuar, onde we gaan a roupa atenção, tá? É de Grécia contra a Eslováquia, onde a Grécia ganha 1 para nada, e Grécia chega 22 pontos em grupo G. Mas na outra banda do grupo G, Bósnia, Herzegovina, tá ganha Liechtenstein 4 para 1, e Bósnia e Herzegovina também chega 22 pontos, mas tem melhor averagem de gol que a Grécia. O Artur Costa depende do último partido, quando tem um lugar jamais para mirar, quase não lo classifica no grupo aqui. Nós temos a Luna de Sinta Ros Meneco Nang Tabisa e viaje mais de Lengs, donando sua cooperação com torneio de golf para Meridian Foundation. Dit jaar moet het een heel groot succes worden. Ik zou het verschrikkelijk leuk vinden als we in staat waren om 10.000 gulden bij elkaar te krijgen. Dat is ons doel. Je weet, we doen het al heel lang. We zijn het een keertje benaderd door Andien Bikker. Met een dokter uit het ziekenhuis of wij iets konden doen voor Pink Ribbon. En zo zijn we er eigenlijk op gekomen. We doen een tournament en dan verkopen we ballen. Een setje ballen en daar zit het Pink Ribbon logo op. En daar komt een beetje centen vandaan. Dat sparen we allemaal bij elkaar. En dan 1 keer per jaar dan hebben we een tournament en dan krijgen we centjes bij elkaar. Ja, en ieder jaar is het mooie prijzen, hè, voor de spelers? Ja, nou, mooi, wij hebben altijd mooie prijzen. Wat we dit jaar doen, dat is we benaderen wat mensen, wat bedrijven. Dat we de prijzen laten sponsoren. Dat we eigenlijk niks uit moeten geven aan prijzen. Dat alles naar Pink Ribbon gaat. En ik neem aan dat ASAP Services die geeft ons waarschijnlijk een airco voor een hole-in-one en allemaal dat soort dingen. We hebben altijd steun van mensen voor een goed doel. No? En laten we zeggen, de mensen zelf van de organisatie van de Pink Ribbon, zijn zo blij altijd met deze toernooi? Ik ga er vanuit van wel, want als je 10.000 gulden bij elkaar fietst, dan is het natuurlijk altijd leuk. Ze zijn ook echt goed georganiseerd. Hè. Ik moet echt zeggen dat Pink Ribbon een organisatie op het eiland, waar we als Arubaan toch wel trots op kunnen zijn. Want die dames krijgen het toch allemaal voor elkaar. No? Ja. De datum van het toernooi? 27 oktober, zondag 27 oktober. Ja, ja, de uitnodigingen zijn er al uit. En ik neem aan dat we het vol krijgen. Ja. En tee off time is? We beginnen 's morgens om 9 uur. 9 uur? Ja. En na afloop het gebruikelijk, het hapje en het drankje. Wat de mensen van ons gewend zijn. En alle spelers die mee willen doen moeten inschrijven waar er zijn. Zo'n 60, 64 spelers. Hoor. Ja, we nemen 64 spelers willen we hebben. Dan loopt het goed. Maar kijk, het is voor een goed doel als er 72 komen. Wij doen ze er op de baan, want het zijn weer meer centjes voor Pink Ribbon. No? Bom, assim está, se você participar em um torneio para uma boa causa, inscrever a tempo, é scramble tournament, assim está. Bom, mas é grande de golf, vou portar com gente que come golf também vou participar, so é scramble tournament.